Curvend oer de kronten met Friese sportgedichten. Werden er net oer dichten. Het scootjesielen, het vierliepen, het keertsen, het korbal, het voetbal en zo kun je wel even teruggaan. Een hele verzameling dus. Anne Papkeman, want toen best dwaande west om met Anne Dijkstra in ieder geval dit boek keer te staan. Is maar een het idee. Hoe ben je erbij gaan? Anne en ik kennen elkaar al heel lang. En wij hebben beide wat met sport, onder andere dingen. Dus, en we hebben wat met boeken en met Friesk en met talen en met van alles en nog wat. Dus we dachten, we maken maar eens een boekje met. Ja. En dat maakt op zich naar gedichten, want je kon denk ik al een peer of net? Ja, gewoon steken koen we wel. Dus ik wel klassiekers in, zeg maar we voelen toch vooral naar je werk erbij gaan. En naar je werk wat naar je schreuners of wat naar je ontdutsen wordt. Want er zit nogal wat in de mooie clubarchieven van Friesland. En die dingen ben er ook in te lanen komen. Ja, het is een prachtige sammeling worden. Dus hebben we het van een beetje nog wijdwijdig haak. En om meesken die gedichten leveren, zit je hier in de zaal. Dus daar zit ik nog een aantal van Jere. Moest je hem nog kiezen of alles wat er wie hij hem broeken kan? Nee, we hebben wel een bepaalde selectie daar past. Maar die selectie is eigenlijk best op basis van wat wij aardig vonden. Waarvan we dachten van ja, dit is gewoon een meerwaarde voor de bondel. Dat ben net per definitie de allerbeste gedichten. Er zijn ook wel gedichten die misschien in Noorderblomlezing net opnamen worden zo'n, maar Samblomlezing is dit net. Voelt hij dat trouwens? Hoeveel gedicht niet te maken ben ooit? Ja, er is nog volle meer, denk ik, als wat dus opstuurd is. Echt volle meer. Ik denk dat er nog maar een tapje van de ijsberg onroerd hebben. Maar dat tapje is er mooi alweer. Ja. Ben er bepaalde sport niet er wat bovenuit steken? Ja, een protte keertserij. Een protte zielerij. Toch wel dingen die in Friesland, zeg maar bij de folkloristische Friese sporten rekenen worden die just een protte. Ik wel een protte voetbal trouwens. En andere dingen heel net die in Friesland gewoon. Ik wil beoefenen worden op een motor of dat soort dingen. Die doen we natuurlijk ook wel in Friesland. En die ben er net bij. Wat is het oudste gedicht van je voenha? Het oudste wat we voenha is... ik denk eerste helft 18e eeuw om de eerste helft van de 18e eeuw heen. Maar die is net opname. Dit is geen wetenschappelijke oersjoch van de sportpoëzie door de eeuwen heen. Dit is gewoon dikke lal in een boekje. Ja. Prachtig man. Nou, praten we straks verder over. Ik ga aannemen naar mijn Talmen, want die had ik 2 gedichten leveren. Maar Volkert, ik had een boek, jong. Was toen even niet gevallen, hè? Ja, dat doet de one and only Peter Sippinga. Dat vind ik mooi. Die kennen we van het documentlocatie. Maar je het gewoon als vallezer. Van Matje de Jong, tussen Keningen en Feinten. Mits hege worden en fortvolk blieken vreunskip en trouw een fata morgana. Een waanbeeld, het is als zo vaak al zijn. Bedjerlijk als vlees in de hoensdagen. Op het eer niet mij te redden, maar als je de tosken erin zette, zo soer als bruin. Dat het hier net beter dwang in. No? Dankjewel Peter. En Volkert, want ik ben intussen troon naar de vleugel. Daar zit mijn Tomme. Te kijken om die bij eens in de studio te hebben. Welkom trouwens. Het had een Schotse door, ja. Ja. Uw agendas ben wat dreig. Ja, klopt, ja. Maar voor mij hakt hij erbij. Ik weer in verband met deze bundel. Curvend oer de kronten. Hoeveel sportgedichten hast u eigenlijk schreeuwen? Du hast natuurlijk verhaal over nogal wat sporters dienen, hè? Voetballers, bigeliks. Nou, in de bundel zijn alleen nog maar versjes die maken over sporters. En de twee die hierin staan, dat over Jannes van der Wal, de Dammer. Daar had ik een lange blaad over schreeuwen. En over Uitskulen Deelstra en Oekie Hoekema. Ja. Prachtige meezing, hè? Ja, zeker, ja. Hoe best je bij dit boek aan? Had ze die vregen of toch zelfs, hey, dat vind ik leuk? Nee, ze hebben me vregen inderdaad, ja. We praten straks in verder. Ik wil eerst even muziek heren. Welk nummer is het waar? Eerst is Oekie Hoekema. Live nog in. Meinder Talma. Barry van Wattem en Jorginho Wijnaldum. Johnny dus Baba en Simon Tahamata. Harris Huizing, tovenaar van Ter Apel, volgens goede genade, Evert ten Napel. Jan Vennegoor Hesselink, Robbie Slangenmens, Renzebrink. Maar de mooiste Nederlandse voetbalnaam blijft toch die van Oekie. Oekie Hoekema. Oekie, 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 Oekie Hoekema. Oh, Oekie, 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 Oekie Hoekema. Gregory Playfair en Frits Flinke Vleugel, Roevian Tik-Tak en Davy de Beulen.
Frank Snoeks over de jongensdroom van Melvin Platje en Willy Overtoom. Leon de Kogel en Kermit Erasmus, Bram Bram en Manuel Sanchez Torres. Maar de mooiste Nederlandse voetbalnaam blijft toch die van Hoekie Hoekema. Hoekie Hoekema. Hey. Hoekie Hoekema. Mariano Bombarda en Kik Wilstra, Esson Braafheid en Furno Nanita. Gerdo Hazelhekke en Gerry Kattenstaart, Zoef de Haas en Thijs Kwakkernaat. En ook Prins Polly is in Koning Voetbal een uitstekende naam, net als Humphrey Mijnals. Maar de mooiste Nederlandse voetbalnaam blijft toch die van Hoekie Hoekema. Hoekie Hoekema. Yeah. Hoekie Hoekema. Hoekie Hoekema. Hoekie Hoekema. Oekie Hoekema. Ik ken de voetballer natuurlijk uit de geschiedenis van het Friese voetbal. Curvend oer de krompen. Maar het allemaal, ja, ik zei steeds gedicht, maar het zijn eigenlijk songs. Alhoewel, ook dat stuk van Hea Atje, dat gaat door Atje Keulen deels te lezen, dan is het hartstikke gedicht natuurlijk. Hè? Ja, dat was wel een aardige veske, maar dat was toen de andere tijden sport. Hing een uitsturing over Atje Keulen Deelstra. En vroeger hierst altijd als Atje dan weer broodkampioen worden, wie er weer een twaskwallen masters in Jersum. Die maakt dan een veske dan, bij de huldiging van Atje. Maar die zien daar geen opnames van en toen hadden ze mij vrij om veske te maken. Ja, prachtig man. Hoe komt ja, nou in dit geval was het dan vregen, maar een Oekie Hoekema, een Jannes van der Wal. Ik ben voor vregen voor Oekie Hoekema. Er weer een twaalfcruise in Amsterdam, die hier een boek eenmaal oranje. En Oekie Hoekema is ook een eenmalige international. En ze zien mij vregen om veske te maken over eenmalige internationals. Maar ben ik typisch, denk ik, West wel wordt mijn hast? Ja, Oekie Hoekema, dat wie wel heel een skierig figuur. In 1978 had er een handtekeningactie opzet om deelname aan het WK in 1978 te voorkomen vanwege de dictator en de dwarse moeders, maar er was geen enkele collega uit de betaalvoetbal die actie ondersteund had. En dat was natuurlijk wel een mooi figuur verder. En, ja, maar er zit dus verhaal in. Ik meen Atje Keulen deelstrijd. Dat is juist dat soort mensen eruit pikst om daar wat mee te doen, wat extra's. Want Jannes van Wal has echt naar voren hellen wij, de publiciteit nog om in West. Ja, dat was altijd wel een beetje een jeugdheld voor mij. Jannes, ik was zelf als jonkje wel een beetje een dammer. Ik mocht graag damje en Jannes weer wel een onsprekende figuur die ik wel vaak zien kan in de stad Grijns, waar ik laten wennen. Kan ik vaak in de vere mensen zien, dat vaak ieder. Dus dat. Ja, dat was gewoon een figuur, die kon alle mensen. Dus dat wel, ja. Dus ik wel een mooi dramatisch levensverhaal had. Dus vandaar dat ik altijd wel in de holle hier om daar een keer iets mee te doen. Ja, dat snap ik echt. Met creativiteit en drama gaat vaak heel goed samen natuurlijk. Hè? Ja, zeker. Ja. Tenminste, sport is een heel dankbaar onderwerp voor een veske. Omdat je zo'n hele sport had, vaak is dramatisch. En sporters die hebben dat ook, omdat die, dat is een... Ja, aparte carrières. Die ben, als je horen op als je 24 bent en dan gaat ik vaak mis en zo. En, dat had wel iets. Ja. Dit boek moest cruel, maar dit boek zit vol met Friese sportgerichten. Leuk initiatief dat dit eens een keer bij elkaar kwam is.
Ja, zeker. Ik denk het wel. Het is wel ik denk dat het, ik mag het zelf nog lezen, maar ja, zo'n verzameling vind ik altijd wel heel mooi om mee te beginnen. En ik denk ook wel dat ze goed gaan bergen in huis. Zal ik het even snel zoeken. Ja, wat ze zijn. En een boek vol lol. Gewoon puur op liefhebberij. Dan komt er passie bij te zien. Dat spreekt vaak wel om. Ja, zeker. Ja. Mooi. Na de break komen we bij die. Dat is nog een live noemer. Mooi dat het er is. Meinder Tolma. Maar ik tot mijn schaamte. Oh, hier zit er. Bekennen. Is dit een keertsterm? Ik jou het wat even. Oh ja, aan het extra. Hoi. Ja. Ja, het wordt pijnlijk duidelijk dat mijn intelligentie net al te heeg is. Maar daar heb ik hem voor. Nou, ik denk dat we het afvalt, hè, want ik heb die vraag al een paar keer aan Ja, je. ik ben maar een simpel boerenlul. Iets extra erop ik altijd. Nou, dat komt nou boven. Waar komt het wij? Kurven door de krompen. Het is een regel uit een gedicht van Appidam. En die beschrijft hoe zijn Anke Marijs, zijn dochterke, bij de Efkes voetbalt. En de Efkes die voetballen op een heel veld. Dus hij heeft een hele middencirkel, een hele kromte. En bij het strafschopgebied heeft nog één. Dat is een kromte. En dat curvend, dat is, hij zocht dat zijn dochterke en de andere band daar, hoe dat veld heen draaien en manoeuvreren. Fantastisch. Ja, Prachtig. Wat maar dit smullen was van hem om dit gear te staan. ja, dat is weer fantastisch. We hebben er een heel soort willen aan houden om al die gedichten te lezen. Spittig nog moest ik gewoon afvallen. Maar het weer echt erkenneertje, hè? Ja. Ben er ook dichters die speciaal voor dit boek skreun, hè? Nee, dat net. Dat hier wel mooi was, maar we hebben bezocht een bestaande gedicht bij elkaar te zien. We hebben dat uit de tijdschriften, uit bondels natuurlijk. Ja, roenom wij. Ik via tips en via de meeste zelfs. En zelf wat aan het omstuipen was. Maar je had een zolder vol met dat soort papieren. Dan. Nou, ja, het werk is een heel soort wel digitaal, gelukkig. Maar ja, dit is wat wij eruit visken. En het zat aan, ik al zei, het is vooral om de lol en de emoties te doen. De emoties die in zijn gedicht vangen binnen, die willen we de meest gemaakt niet te letten. Nou, dat doen wij van de Mickey al bij een soort van fabrioken. Ik ben naar Meinder Tolma. We kennen elkaar al lang en ik geniet al heel lang van zijn mooie creatieve noemers, al zijn projecten. Meinder, even los van dit boek. Hoeveel projecten best op dit tijd met doen of valt het daar? Ik ben nou met mijn nieuwe boek en cd die erbij kwam en die komt uit in november, dus daar ben ik nou wel druk mee. Ja. Kun je er nog wat meer over zeggen? Of? Ja, het is het vervolg op Kellerkoorts. Het is in mijn roman albumcyclus Nederlands onbekendste popster. En die twee, de gaat hieten Je denkt dat het komt. Je is dat vaak trouwens, want als je eens een keer in de wereld erdoor zit met Nederlands meest onbekende pop. Krijg je er nog steeds pro-reacties? Nou, vol wat daar, maar ja, omdat die titel nou wel een beetje... Wat hing je, hè? Wat hing je bloot en ik had er mijn cyclustitel van maken. Ja, dan had ik er wel eens een verhaal horen. Ja. Welk noem ik iets aan? Hoe als je gewoon... Hey, uitje. Hoe die bij de squal. Ja. Meinder Tolma! Als je weer trietig en boerin en als men van tweeën ben, altijd druk met haar gezin. Maar één ding ziet het west, ze wil graag naar de sjen. Hoe fietsen komen koer met het reden. Haar man Jelle zei, nu mast in het volgje. Ik red me wel en mijn memsel voor de band zwargje. Al een hier later weer het groot feest in Jensen. De vlaggen gongen niet vooruit, je Keulendeelstraat. Hey ja, als je wint prijs naar prijs. Hey ja, als je superstar op Parijs. Hey ja, als je in 30 hier had. Hey ja, als je kampioen van de wereld. Hey ja, als je wint prijs naar prijs. Hey ja, als je superstar op Parijs. Hey ja, als je in 30 hier had. Hey ja, als je kampioen van de wereld. Alle wenningen in Jessen binnen versierd. Overal heen je lampen, bloemen en dennegrieën. Iedereen wil naar café, de twee gemeenten. Want daar is het je haar laatste huldiging. Wat een prestatie, wat een grote eer. Wereldkampioen voor de 4e keer. Nog nee had Nederland zijn rietster hoorn. De beste striljende ijsblom van Friesland. Hey ja, als je wint prijs naar prijs. Hey ja, als je superstar op Parijs. Hey ja, als je 35 hier had. Hey ja, als je kampioen van de wereld. Hey ja, als je wint prijs naar prijs. Hey ja, als je superstar op Parijs.
cadeaus en blijde gezichten. U zatje is bij thuis in Jessen. Een stream van cadeaus en blijde gezichten. Oh, u zatje is bij thuis in Jessen. Je bent prijs naar prijs. Ja, als je superstar op Parijs. Ja, als je 35 jaar oud. Ja, als je kampioen van de wereld. Ja, als je. Ja, als je. Ja, als je. Ja, als je. Ik geef naar je curvend oer de kront en dan kom uit bij een van de mensen die een gedicht leveren had, Akke Brouwer. Op naar het keerpunt. Akke, leuk dat je er even bij bent hier, vanmiddag. Goeiemiddag. Goeiemiddag. Ja, nou, het is een feest hier. Ja, feestje toch? Ja, zeker. Ja. Even oer het gedicht. Begreep ik dat een beetje goed uit de begeleide tekst dat het eerste Nederlands gedicht weer of hast het voort in het Fries kreun? Nou, ik ben Friesin, maar ik ben je net opgegroeid in Friesland, dus ik denk net in het Fries. Nee. Dus ik schreeuw in het Hollands. En dan together met mijn nicht Corrie Boelens zetten wij de teksten oer in het Fries. Ja, dit gedicht is al even gehoord, ik denk een jaar of njochen. Ja, 2008. Ja. Waarom hast het skreun? Dat wie een vraag van Tresor. Ik wie destijds stadsdichter van Dokkum, Dongerendichter. En Tresor hier doen een project om de oversteden in gedichten werd te jaan. En zo kwamen ze uit bij de Dongerendichter natuurlijk, voor dit gedicht. Ja, het had zoals meer gedichten oer de sport, die? Er zit er nog een van mij in en dat ben eigenlijk de twee die ik oorspronkelijk. Dus dat is geweldig, die oren zit er ook in. Dat gaat over voetbal, over zaalvoetbal. Ja. Was hem voorlezen? Dat wil ik, ja. Op naar het keerpunt. Oversteden traject Frencher Dokkum. Blin skerpete rieders zien egone kiemen. Zijn hoed skirret de vlakte, sluchter als slucht, ontvlakten in vjetten verdwijnen. Oors net als die ivig skrale, skieren, dienjende linnen, loon vindt wetter, nee net waarom. Rouwlinten binnen zien dream als een inkode lijst op een reg. Teen zijn skoe hem als kossend in een sliep. Hij is dat er is, maar hij is er net meer. Zijn snie wit bloed houdt stil in het tijd. In een jiske van zijn wezen baant nog het vuur, dat er de tocht van het tochten mij begoen. Als er Dokkum berikt, witter dat er hem zelfs oerwoen. In een wiergende lijste cadans wordt er voor hem de kroon van de olfde stad als een blom op het wetter gewaar. Het raast en het skrient in een rieder. Loogjende bliedens slacht er om hinne naar de ijskoude doens met de dee. Dokkum is het keerpunt in een strijd. Op het striljende ijs in het het van een stad prote de glans van Victorië. Toezenen hetten besjongen zien Rob, zien namest het skreun in de boeken. Met de mannen en treien sterren als goud op een reg, het laatste leert in de skonken, riet de rieder als moedig koning naar Ljouwert waarom. Wauw. Gedicht is mooi. Mogen jullie het voordragen? Diepe buiging. Dank u wel. Nou, graag dien. Ja. Dank u wel. Het gaat over Epke Zonderland, die in 2012 een fantastische prestatie neerzette in Londen op de Olympische Spelen. En het gedicht duurt 57 seconden. Ga je gang. Precies zolang Epke zijn oefening duurde. We gaan hem timen. Ja, oké. Hupke. Vrolijk bloeiende goudsbloem in strak oranje broek. Onder magnesiumwolkendek kiest het hoogrek als hangplek, opgetild naar stok en roem.
Een hele draai naar ellepijp, soms dubbel salto, gehurkt. Dan gestrekt met hele schroef. Ik zie hier een meesterproef, dat ik mijn handen samenknijp. De spreiddraai in volle vlucht als katapult aan reuzenrad. De Cassina, Kovacs en de Koolman. Hij heeft er zijn handen meer dan vol aan. Geland, geen vuiltje aan de lucht, staand en zonder hupje. Dank u wel. Ja, applaus. In dat boek Curvend oer de Kromten. Het zijn een prachtig mooi gedicht bij Nederlandstalig, Friestalig en een chocaniers Janneke Spoelstra. De titel van die gedicht? De titel is Fuck You Funny. Ja, why? Het gedicht gaat over... het is een beetje een eerbetoon aan de atleten uit Boerum, Foekje Dillema. Ja. En ze kreeg na de oorlog door wat zijn hele concurrenten van Fanny Blankers-Koen. En eigenlijk in 49 doe Fanny in 48 goud doen in Londen. En doe wat in 49 wat Foekje eigenlijk wat beter als Fanny. En dat hier heel wat werk in zelfs. Maar in 50 verplichten ze haar om een sekstest te doen. Nou, het verhaal is ook wel bekend, dus je op internet lezen. Maar doet in 2007 is Foekje staan en toen kwam dat er in passen en zo. En nou, dat was de aanleiding van mij om dit gedicht te schrijven. Ja. Het klinkt wat te agressief. Zo van, hey, ik zal nog eens even de weerhiet vertellen. Ja, het is ook wel een beetje de wraak van Foekje misschien. Ja, nou, dan had ze misschien ook wel wat zien. Dat vind ik wel, ja. Ja, vind ik ook. Ja, wat een verhaal. Goed, dat haast al omzet in een gedicht. Janneke Spoelstra, ken ik ook. Ik hou me vast. Ja, ik kan het lekker lezen. Fuck you, Fanny. Ze zitten bij de tafel. En waar zou hij het? Heid, mem, Foekje zelfs. Misschien had ze het alleen maar tocht. Daar wordt net meer over praten. Maar let mij, voor haar, eens en voor altijd, dit zijn haar. Fuck you, Fanny. Koningin, kost het net verneren dat in je vlugger, dat in je uit Friesland, dat zijn vanken uit Boerum die. Fuck you, Jan toe. Wie dat een idee, die test, hast het net keert in elk geval. Er waard net meer op praten, maar soms vliegen scootels terug de lucht. Foekje, us Foekje, dat koest draven, vanken, draven. En rest nou maar. Voor us bestoot die blankers, van goed, voorbij. Mooi gedicht. Schroest vaker? Hoe sport? Ja, er staan nog een paar gedichten in. En over het middenvak bij het koorbaljen. Dat is in 1991 is dat het uithellers is maar. Nee, hier een discussie. Ja, om het spel wat vlugger te maken. Ja. Daar heb ik een gedicht geschreven. En er staat nog een van over de ijsbaan van Heijen. En daar staat ik nog een spandoek in. Dat is een beetje een twarregel, zo'n je ze kennen. Dat we hier weer mee naar de Olympische Spelen in Hamer in 1994. Okay. En ik verder schreeuw ik wil gedichten en verhalen. Ik ben maar een roman aan de gang. Okay. Maar dat gaat niet over sport. Hè. Dat is ook zeggen, het is wat breder dan alleen de sport? Ja, zeker. Het is over het leven. Ja, en daar heb je sport ik bij. Nou ja, dat is een onderdeel van. Hè? Ja, prachtig, mooi, dat is het best. Dankjewel. Sigrid Kim was dichteres en komt ook weer voor in dat boek Curvend oer de Kromten. Prachtige titel trouwens. Koest hoe de uitdrukking? Curvend oer de Kromten? Ja? Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik kom net. Nee, ik kijk net. Ja, maar dat is een prachtige omschrijving van Ben die op de helft van de voetbalhelft is in het voetbal. En daar is deze. Dus het is net uit een bestaand, het is wel uit een bestaand gedicht bij hellen, maar we hoeven ze net als Camille, Sigrid. Oh, ik weet wel hoe voetbal. Dat is wel een mooi berichtje naar mijn gedicht. Wil je hem voorlezen? Ja, graag. Voetbalfamke. Ik mij zo graag voetbalje, maar men wil het net ha. Het is zo'n vrede sport, roept ze. Een blessure haast zo. Dadelijk overal blauwe plakken. Toch vlugge jermtakken. In de knibbels, op de knibbels, in de drek. Ben, toch net zo gek.
Maar dat kan me niet schelen. Ik ben toch net van glas. En de wasmachine redt wel maar de vlekken van het gas. Ik snap wel wat mijn op uit is. Jet iets, ziet zij op ballet. Ze zocht me ik al doensjen. Maar dat is het voor mij net. Nou ga ik plakken op haar hakken. En ribbels in de knibbels. Maar ik speel je vlug en rin. Omdat ik een voetbalfamke ben. Wauw, ja mooi, dank u wel. Mooi gedicht. Toeval of schroef vaker hoe sport? Ik schreeuw wel vaker, maar net zo vaak hoe sport. Ik schreeuw wel over e-sport, als dat ik geldt. Ja. Maar dat gaat het net over, nee. Dit weer het voetbalfamke. Dankjewel. Graag dingen. Ja, mooiste wit. Goed. Ietsje Heddinga. Een of meerdere gedichten in de bundel? Ik heb 3 in staan. Okay. Ja. Hast vaker schreeuwen hoe sport? Ja, ik zie het te denken tot van een Alverster de tocht langskwam. Oh ja, toen wie ik verhield me vregen van dat pad. En dan dacht ik, oh ja, maar ik kreeg helemaal net een tocht om dat bijvoorbeeld in te sturen. Maar, voor het Alverster project. Ja. Wat voor gedicht zit er van je in? Waar gaat het door? Dit gedicht dat gaat door een voetbaljonkje. En dat zou ik een famke wezen kennen. En als de even beginnen te spelen, dat vind ik altijd een hele aardigheid. Ik heb er een paar beppers die te spelen. En die ben al wat voetballer, vinden ze zelf. Maar als ze dan beginnen, dan is het al je machinaal achter die bal aan. En we zijn eerst heel verlegen. En, nou, daar hebben we koers gekreun. Klutje voetbal. Ja, klutje voetbal, ja. Mooi dan, ja. Graag de gedicht. Ja, oké. Tussen de meeskehagen. Scruten stiert er op het veld. 4 door de vingers een, de mouwen van het shirt. Wiet wiede broek boksen, op fine knibbels. Beschermers om smelle skinnen. Nije voetbalskoen had er, op luchtjend oranje. Daar komt de bal, wekkerwutter. Hij draaft en vlucht van doel naar doel. Mij zwit in het hier, stroester om oren, mouwen en broeken heen. Zijn skoe rekt de bal. Mij te kwatte jermen doet de keeper del. Heiten en memmen en paken en beppes, die joegeien. Verstuitere stieter, mouwen koogend, tussen de maatjes die om hem heen doensje. Nou ben ik een voetballer, denkt er. Ja, mooi. Applaus voor Ietje Heddinga. Waarop te vinden dus in de bondel. Sigrid Kingma is dan elke dag aan het bloggen en aan het schreeuwen. Hoe zit het met jou en jouw productiviteit? Nou, ik ben wel productief, maar zo net productief als Sigrid. Maar ik schreeuw wel meer gedichten. Ik voor de middelbare squalen, voor de speciale gedichtenbundels. Ik schreeuw wat verhalen, ik schreeuw toneel, ik zet toneel oer en ik speel toneel. Dus ik ben altijd wel aan dan nog. Drok geestelijk leven. Ja, heerlijk, heerlijk. Ja. Zo straal ik je. Dan doe ik dat. Ja. Nooit meer stapje. Dankjewel. Ja, het zit alweer in die bondel. Daar krijgen we straks nog meer van. En hoe vaak schreeuwst u? Nou, maandelijks in het dwarpskrantje van Veenwoorden. Ja, en dat is dan echt gedichten of net? Gedichten, verhalen en gewoon interviews met dwarpsgenoten. Leuk man. Gedicht zit in het boek. Daar hebben we de hele mekeloer curvend oer de kromten. Ik wil me graag van die jaren. Ja, ik moet onder dikste even verbeteren, want dit gedicht is wat speciaal schreeuwen voor de bondel. Nee, de oproep ga ik hem schreeuwen. Gaan we dat erop zetten? Ja, het gaat over een Philip-wedstrijd. En het heet De Sprong over het wetter. De stok stiet kleer, het lachen keert op green. Uit de goede richting komt de zevende wind. Taskougers binnen rijstig, hoorden de zieken in. Klister jouwt bad en onmoedig Robke. Mijn verste treden draaft er over de skoons. Omklomt hij uit alle macht de poos. Klauterend naar het heegste topke. Griepend naar zijn laatste kans. Op het derde punt strekt hij het lichaam uit. Zocht in het zonbed het bootje lezen. Leert alles los en leert hem vallen als een steen. En komt met de voeten in het zon. Het lietse zwarte bootje krekt voorbij. De jury met de krekte afstand nij. Neerjeder lepte een Fries saffier. Van zijn coach aan het is er nog het oude bleest. Hij heeft on hem jeder over zijn. Van mij een score van Bobbe de 20 bij de eind. Ja, mooi applaus. Ja, ja van der Laan. Het is mooi dat je in zijn bundel te lonen gekomen bent. Ja, het is mijn eerste gedicht wat in een bundel terug te komen is. Helemaal een primeur. Dat is helemaal mooi. Ja. Het laatste sportgedicht komt Joert van Neeltje Bonham uit dat prachtige bundel curvend oer de kromten. Ja, zit ik maar los? Ja. Oké. Keertsmiddag van 55 plus.
Als het elastiek van zwarte zakken stief om de koeten spant, 2 krintepofkes minuutjes smoor in het balenbakje lezen, de handdoek in fjouweren opteert, Midal gaan jonken het flesje modereren dap in de tas leidt en de bevliebe wand daar bovenop. Het waske pottes in het lietsevakje. De kapucijn is 2 uur in het lief en hij 2 keer naar het huis geweest had. Al verkeerde broek uit de beeld na het lutsen. Het hiestebaltje 22 keer opsmieten is. Van de linker naar de rechterhand. Dan kan het omgaan. Daar komt de opslag. Hij neemt een ongeloop, slacht de bal. Ach, het kan, nog 1 komens. De moele strak. Hij loekt de broek, het baltje 22 keer. Neemt een ongeloop, slacht de bal. Ach. Ja, applaus. Neeltje Bonnema, tegen Tank. Curvend oer de kronten is verkrijgbaar. Boekvorm dus.